even correctie doen. Correctiemodel. Zijn broers en zussen. Ja. Dus daarom zegt hij familie Christine. Ik dacht dat jullie allebei dezelfde achternaam hadden, nee? Christine? Nee, nee. Nee. Oh, sorry. Zij is Lacroom. En hij is Christina. Ja. Ja. Oké, heel goed. Nou, zoals Jennifer zei, we zijn broers en zusters in Jezus, dus eigenlijk zijn we wel één familie. In Jezus sowieso. Maar ja, je weet het. Oké, ik ga even... kunnen we aan? Ik wacht even op die PowerPoint, op de screen, dan... Yes. Okay, just before we begin, let's have a word of prayer. Let's bow our heads. Father God, we thank you that we can come together again so we can study more of your word and so we can grow in Christ, grow in the truth. And so when the time comes for each one of us to stand, that we have your word, your truth in our minds, so we can stand for you. But along with this, we want more of your spirit, more of your Holy Spirit, so also we can do the work, preach the truth with confidence, with power, and gather souls for the heavenly kingdom. Thank you, Father. Use me, use Jennifer also, that going to bring the section of health, and also me that gonna finish the study. Thank you, Father. We ask this in Jesus' wonderful name. Amen. Okay, so we have study this morning about the revival, the false revival. We have stayed there. I just go forward to that point. Question you asked. And then we can see what else the Bible says. Okay. Yes. I think we're going to continue here. Well, you just saw a lot. Okay. So we have this counterfeit revival going on. And we see in the world and also in the churches, Satan is working to bring not the true revival, but the false revival. So when we see this, we know according to scripture and also according to the spirit of prophecy. Okay, yes, I'm going to read this one. And so on this point further, yes, okay. Okay. Here we can see, let me just go there so I also can read it. Where is this? This is a little bit small, so I just looking here for it. Yes, okay. It says here, the things you have described as taking place in Indiana, the Lord showed me it will take place just before the close of probation. Every uncutting thing will be demonstrated. There will be shouting with drums, music, and dancing. And then it says in the yellow part, this is an invention of Satan to cover up his ingenious method for making of non-effect the pure, sincere, elevating, ennobling, sanctifying truth for this time. So we see this counterfeit revival is to making non-effect the true revival of God. Okay, so that's why I told that we must have what type of message again?
the present truth, the Elijah message for this time, like it says, the enemy of souls desire to hinder this work. And before the time, before such a movement shall come, he will endeavor to prevent it by introducing a counterfeit in those churches which he can bring under his deceptive power. He will make it appear that God's special blessings is poured out. There will be manifest with what is true to be great religious interest. Multitudes will exalt that God is working marvelously from them, when the work is that of another spirit. Under a religious guise, Satan will seek to extend his influence over the world. Christian world, sorry, yes. So this is what we're seeing right now taking place. This is what the word of God say, and the spirit of prophecy. So we know then that our time is very short. But now it comes, because the question is, what shall we do? Let's go into our Bible, and let's go to, in the meanwhile, just go to Joshua chapter 7, and we're going to pick it from this point further. Joshua chapter 7. Okay, so let me put it this way before we read verse 4 and 5. Do you remember before Jesus departed from his disciples? When he came after his resurrection, he breathed upon them. And what did he breathe upon them? The Holy Spirit, right? So in other words, that was a revival. They needed the Spirit to do the work. That's why in Luke also says that stay in Jerusalem until you receive the power of the Holy Ghost. So if is that what we need, and like Ellen White also say, why do we not pray for it? Preach concerning it. Right? We're going to read that quotation just in a while. So we need the dry bones must become back living bones. Right? But we need the Spirit. We need, like in the days of the disciples, they received the Spirit. Okay, verse 4 from Joshua 7. It says, so about 3,000 men went up there from the people, but they fled before the men of Ai. And the men of Ai struck down about 36 men, for they chased them from before the gate as far as Shebarim, yes, and struck them down on the descent. Therefore the hearts of the people melted and became like water. So what has happened here in chapter 7? Because before that, in chapter 6, we remember the destruction of Jericho. But all of a sudden, after they had the victory, they got defeated. So what has happened is did God not give them the victory before? And all of a sudden now they are defeated. So what happened in that short time that they got defeated by the enemy? That's a good question. Let's go to verse 10 and 11 from the same chapter of 7. It says, so the Lord said to Joshua, get up. Why do you lie thus on your face? Israel has what? Sinned. And they have also transgressed my covenant, which I commanded them, for they have even taken some of the accursed things and have both stolen and deceived, and they have also put it among their own stuff. So the reason why they got defeated is because of what again?
sin. Okay? So if we are in sin, God cannot do nothing. The enemy will gain victory over us. That's why we must stay out of sin. Verse 20 and verse 21. And Chen and Achan answered Joshua and said, Indeed, I have sinned against the Lord God of Israel, and this is what I have done. When I saw among the spoils a beautiful Babylonian garment. From where is this garment? Okay, interesting, eh? 200 shekels of silver and a wedge of gold, weighing 15 shekels. I coveted them. Dus he broke the commandment of God. He covered them and took them, and there they are, hidden in the earth in the midst of my tent, with the silver under it. So sin is hidden in the camp. But what did God do? He exposed that sin and eliminated that sin, because if the sin remains, they keep being defeated. So in order to win, whatever that sin is, must be rooted out. Like, for example, in the sanctuary, you must come, the first thing that you encounter when you enter the door is the altar of sacrifice. And what happened on the altar? The burning sacrifice. That means that sin must be burned and blotted away, taken away, so that the sinner may go forgiven. So sin cannot remain. And people today say, for example, we going to keep on sinning till Jesus comes. But it's the lie of the enemy, because we must overcome sin. Again, not with our strength and power, because we don't have on our own, but again, in Jesus Christ, we can be overcomers. Like Paul said in Romans chapter 8, we are more than overcomers. By whom? Through Jesus Christ. Okay, so let's see the principle here. Daniel chapter 9 and verse 24. There are three things that we must do. It says, 70 weeks, spoken about Israel, 70 weeks are determined upon thy people and upon the holy city to what? In the first place, they must finish the transgression. Secondly, and make an end of sin, and to make reconciliation for iniquity. Number 4, and to bring in everlasting righteousness. Number 5, and to seal up the vision and prophecy. Number 6, and to anoint the most holy place. So before probation closed for the Jews, they had 6 things to do. Right? So there must be a cleansing in the people of God, in the church of God, before probation close. So again, in this last time, before probation close, there must be 6 things that we as a people must do. So that's why Joshua had to burn the of Termini. Let me see if I have here the verse. Okay, let's go to Joshua 7, verse 25. Let's see what Joshua had to do with the sin. It says, and Joshua said, why you troubled us? The Lord will trouble you this day. So all Israel stoned him with stones, and they, what did he do to him? Burned them with fire after they had stoned them with stones. So did sin remain? It was destroyed, taken away. So sin cannot remain, and then follow the victory. Okay? Then follow the victory. Because they conquer, and you keep on reading chapter 8, you see that they conquer their enemy. Okay? But okay, I'm going much rapidly because the time goes fast. It says here,
as the third angel's message swells into a loud cry. So, okay, right now, what do we have? We have the message, but yet it's not swell in to a loud cry. So, it's like a plant. We have the seed, it grows, but it must give fruits. So, it must swell into a loud cry. But we must begin first by receiving the former rain and then grow up to receive the latter rain. And then in the latter rain, we can, for example, participate in the third angel's message when it swells into a loud cry. So great power, it says, and glory will attend its proclamation. The faces, here it comes, of God's people will shine with light of heaven. But again, how did Moses' face begin to shine? When he saw God, how many days he was in the presence of God? 40 days. Okay? So he was in the presence, contemplating God. And meanwhile, while he's contemplating God, his face also begin to shine. So if we don't spend time with God, is there a shining taking place? So there must be a revival in our life. You see it? Okay. So right now, we have just read Daniel 9. So let's go to John 16. I just go in a bit of it. Let me see. Yeah, John 16. And we're going to see three things that the Holy Ghost wants to do in us. John 16 and verse 8 till 12. Three things. Let me just go. 16. Okay. John 16. Yeah. 8 till 12. It says, and when he come, he will convict the world of sin. Number 1. Okay. Number 2 of righteousness. And number 3 of judgment. So, the Holy Ghost, one of his 3 works is to convict us of sin, righteousness, and judgment. So, in other words, do we think that the Holy Ghost can live in us while we are in sin? So that's why, what is his first work? Convicts us of our condition, convicts us that we are the lawbreakers, convicts us that we must work righteousness. So when we see all those convictions, the first thing is, Lord, help me. You see it? Lord, help, because I cannot of my own live this life without sin. We need your strength. And that's why Jesus come in. You see? So the Holy Ghost convicts you and show you your need of Jesus. And Jesus show you the way to the Father. So they are working together to save humanity along with the angels, which is also an important work. Okay, and what else? John 8 and verse 13. Not only of sin, righteousness, and judgment, but also about one important thing. John 8 verse 13. It says, let me see. Yeah. The Pharisees therefore said unto him, you bear witness of yourself, your witness is not true. No, you have to have John 16, sorry. Yes. 16 and verse 13. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. So here we see, brothers and sisters, the necessity that we as a people of God have of the Holy Ghost.
We desperately need the Holy Ghost in our life. Otherwise, we are dead. At church without the Holy Ghost is a dead church. That's why Jesus had to breathe the Spirit upon the disciples. That's why he told them, I will go, but I will send another comforter. Right? Thus, our necessity is that. John 4, verse 23. We see again what it says, John 4, 23 and 24. Okay. But the hour is coming, and now when the true worshippers will worship how? In spirit, worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. So that is what we need to worship God in spirit and in truth. So we can worship God by letter, like Paul says in Romans chapter 7, but it won't help. We must worship him in the combination of spirit and also in truth. You see it? Okay. So the Holy Spirit, not going to read it, but you just can write it down. John 14, verse 17. It says that the Holy Spirit not also want to dwell among us, but he want to dwell in us. But again, he convicts us first of sin, righteousness, righteousness and judgment, because before he can enter, he must convict us. And then if we open the door, remember Revelation 3:20, Jesus said, here I am at the door and knocking. If any man hear my voice and open the door, I will come in and sup with him, and he will sup with me, right? So he knocks, he don't enter, but he knocks first. You and me must open that door of our heart. But Sister White says, there are too many rubbish piled up in front of our door of our heart. Too many worldly things must be taken out so that Jesus can enter, right? So we can receive the Holy Ghost. We need that power because he cannot seal us in sin. Jennifer have to enter, so I'm gonna wrap this up. But let me put it this way. Let's go to Ephesians 4:30. Ephesians 4, and we see how important is the Holy Spirit. Ephesians 4, yes, 30 till 32. Okay. Yes, it says, and do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you. Yeah, all bitterness. Yes, be put away for you with all malice, and be kind to one another, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. So by whom we will be sealed? By the Holy Spirit. That's why we need the Holy Spirit to finish the work in our lives, in the world, and preparing so for the latter rain, and then wrapped up this whole plan of salvation, and then we can go to heaven. That's why we need the Holy Spirit. Okay. Let me close by this. Do you remember Jacob, right? Jacob, let's go there and we go 2 more verses, then we close. Genesis 32.
Genesis 32. And we going to see the experience of Jacob, which must be our experience. Okay. So, who was coming when Jacob went to the mountain to pray? Who was he expecting? Esau, his brother, right? So, his brother came to give him a hook, or did he came in his mind to kill him? To kill him. Okay, so in a time of crisis, in the time when he is about to die, he needed something before he can face the crisis. Because he didn't went down first, he went up first to see God. And when he was seeking God, verse 30, it says, so Jacob called the name of the place Peniel. Why? For I have seen God, how? Face to face, and my life is preserved. Can anybody see God and stay alive? You will die, right? So what happened with Jacob? He received a name change, which means he received a change of character before he met whom? Esau. So before we met the Sunday law crisis, what must happen to us? Our name change, right? Okay, let's rapidly Matthew 5 verse 8, and then we close on Matthew. So we need a name change before entering the crisis. Many people say today, no, just wait for the Sunday law. When it comes, then we start preparing. Then it's going to be eternally too late. 5:8. See, it is yes. Now you're going to speak paviment in every language. Okay, verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see whom? God. Did Jacob see God and his life was preserved? So what did he receive? What did he receive? Yes, but according to verse 8 of Matthew 5, he received a pure heart. So before he was a liar, right? Known as a liar, Jacob, a liar. But he cannot be still in the same way receive the Holy Spirit. He cannot be a liar and receiving the Holy Spirit. He must be transformed from a liar to one who get victory, because Israel, which means victory, so he must get victory over the sin of lying and receive the change of heart, like David says, create in me a new heart. Right? Put your spirit in me. Okay? Thy word I have kept in my heart so that I cannot sin against you. So that's why Matthew 5:8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. So let's, I have to close it here. But it is interesting, brothers and sisters, that I will send this study in the group. I think most of people are in the group that called Bijbelstudie Zaterdag. So I will send it therein, and those who are not in that group can share it for the others, and then you can study those, the whole study I've made here. So you can receive it in PDF and you can study that. Yes, so I passed the, yeah, for Jennifer. There. Yes, good morning. Good afternoon. It is afternoon. Yeah, Yes, I have to go to my PowerPoint. Let me see how. No, he has to close it. Oh, I don't know how. No, And open. Oh, there. Yes. Yes, I need you. Thank you.
You guys know I'm not so good in language, dus I speak too many language at the same time. Door elkaar. So I need that man there to help me do this. So today we are continuing this study. Last time we spoke about the meat, eating meat, how that fills your body, your blood. And today we're going to stop, like Stephen says, the Holy Spirit wants to live in our bodies. Zoals Steven heeft gezegd, de Heilige Geest wil leven in ons lichaam. We gaan dus verder met onze studie, waar we gebleven vorige week. Yeah, dus that means that thank you. That means we have to have a cleansing body. Dat betekent dat we een reinig lichaam moeten hebben. So the Holy Spirit can live with it, in it. Zodat de Heilige Geest erin kan leven. Okay, that's why today we going to focus on one thing. Daarom gaan we vandaag focussen op één ding. Clear. Oh, go. So we stopped here last time, I We think. zijn hier gestopt vorige keer, denk ik. Vorige keer, wacht, ik ga te ver. Je moet terug. Terug, hè? Ja. Ja. Oh my God. Nou, ik weet het niet. Als je van bij een video back en de slides, both de video. Ja, nog eentje. Promeke video. Display de Clear. video. Display. Nou, Nog eentje. Is dit af promeke video moet je zeggen? Bye. Clear. Yes, that one. deze slide. Okay, so as the Bible says, the spiritual warfare, God has called us to preach the word, Zoals het woord zegt, God heeft ons geroepen om het woord te spreken. to heal the sick, Om degenen die ziek zijn te helen. cast out devils. En zelfs om duivels uit te verbannen. Did you guys present of meemaken, ja? The casting out devils in the Adventist church? Did you won't see that happening? Heb je ooit gezien dat ze een duivel verbannen in een Adventistkerk? Dus een duiveluitdrijving Ja. in de Adventkerk. Heeft je dat ooit gezien? Heb je ooit gehoord een preek daarover? Did you ever hear a sermon about that? And that's the problem today in our church. En dat is het probleem vandaag de dag in onze kerken. We love to hear what suitable is. We houden ervan om te horen wat zoet klinkt in onze oren. But God sent us to do 3 things. Maar God heeft ons gestuurd om 3 dingen te doen. Not 1, not 2, Niet 1, niet 2, but 3. maar 3. Preach the word, Spreek de woord, heal the sick, de zieken helen and cast Genezen. out devils. en duivels uitdrijven. You can see all the Bible cottage, and it's yet not everyone is there. Eh? I just put some. Je kan How de many? Bijbelcitaten zien, niet alle Bijbelcitaten zijn daar, er zijn er vele. Just we're not going to read them. You We gaan can ze read niet them at uitnodigen. home. Je kunt ze thuis lezen. But our mission is also to cast out devils. Maar onze missie is ook om duivels uit te drijven. That means that our preachers has to preach how to cast out devils. Dat betekent dat onze predikanten ook moeten preken hoe je duivels kan uitdrijven. Because the Lord sent them to be leaders Omdat- of us, of the people. Omdat God hen heeft gestuurd om leiders te zijn van het volk. Dus they have to preach the word of God to the people. Dus moeten ze de woorden van God preken aan de mensen. Dus the casting out devils is a preaching moment. Dus het uitdrijven van hoe je duivels moet uitdrijven is ook een moment om over te prediken. God sent his children to be medical missionaries. God heeft zijn kinderen gestuurd om medische zendelingen te zijn. The Bible says, De Bijbel zegt, be like Jesus Christ. wees zoals Christus. Are we like Jesus Christ? Zijn wij net als Jezus Christus? Are we doing this work from medical missionaries? Zijn we deze werk van medische zendelingen aan het doen?
It says, the work encompasses casting, dus het... Wacht even. Ja, there, the letters there, I don't see them. Wait a minute. Het werk van het uitdrijven van demonen. Even, just, where is the PowerPoint? Should I read it for you? You translate in Dutch? Yes, can Okay. you translate it in Dutch? This work encompasses casting out of demon, rebuking demons, counseling, teaching how to use the spiritual weapons of warfare, using the spiritual weapons in our daily lives against the attacks of the enemy from temptation, right up to the job type attacks, which even Sister Ellen White herself experienced. Dus we moeten het werk doen van het uitdrijven van demonen, het counseling geven, het leren van mensen hoe ze spirituele wapens moeten gebruiken in deze oorlog. En we moeten zelfs de geestelijke wapens gebruiken in ons dagelijkse leven tegen de aanvallen van de vijand, tegen dat van verleiding. Rechtop, net als Job zelf de aanvallen meemaakte en hoe Sister White zelfs ook heeft ervaren. Yes. There is 1/3 of the work little taught and little know about among God's people today. Er is 1/3 deel van het werk bekend en die geleerd wordt aan de mensen van Gods volk tegenwoordig. But we never hear that we have to do casting out devils. I didn't hear that in my entire life, and I was born in the Adventist church. We leren nooit dat we demonen moeten uitdrijven. En ik ben geboren in de Adventist kerk en ik heb dat nooit geleerd. Yes. Ja. I was thinking that is a movie, yeah? You know. Ik dacht altijd Yeah. dat het een film was. Yes, but Maar- God is teaching me that He wants me to do that, you to do that, Him to do that, and He to do that. En God leert ons dat Hij wil dat ik dat doe, dat u dat doet, dat zij het doet en dat Hij het doet. In dit geval zij het doet. Yeah. But the problem is now, Maar het probleem is nu the devil is such a liar, dat de duivel zo'n legenaar is. and he made people make movies about casting out devils. En hij heeft mensen films laten maken van duivelen uitdrijven, demonen uitdrijven. And you see people shaking, En je ziet dat mensen zijn aan het schudden, spitting, spugen. fainting. dat see ze a voorvallen. drama, Je you ziet know? een hele drama. But if you read what means casting out devil in the Bible, Maar als je leert wat het betekent om demonen uit te drijven, hoe het staat in de Bijbel. I didn't read that people has to cough. Ik heb niet gelezen dat mensen zouden moeten overgeven. I didn't read that the head has to spin. Ik heb niet gelezen dat hun hoofden zouden moeten gaan rondspinnen. Do you know the story about the possessed man who came onto Jesus? Kent u de verhalen van die man die door demonen gevangen was en die naar Jezus kwam? What does Jesus says to him? Wat zei Jezus tegen hem? He cast off the demon and put it in the Pigs. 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 Hij dreef de demonen uit en hij liet ze in de varkens gaan. And he says to him, go and sin no more. En hij zei tegen hem, ga en zondig niet meer. I didn't see a drama movie. I didn't see a horror film. Ik heb geen drama-movie gezien. Ik heb geen horrorfilm gelezen. Yes. But I went and looked what the problem is in our church with this. En ik ben gaan uitzoeken wat het probleem is in onze kerk met het verbannen van duivelen. And what I discover is En wat ik tot de ontdekking, wat ik ontdekte, people don't like to speak about it, dat mensen ook niet graag erover spreken. but they don't know of they don't speak either about lack of faith, having lack of faith. En het is net alsof ze niet weten, maar ook zelfs niet spreken over een tekort aan geloof. They don't want to know it. Ze willen het niet weten. But it is commandment of God to them for Maar- us to do. Maar het is een opdracht van God aan hen of aan ons, voor ons om te doen. But by knowing that is a little too much.
Maar het lijkt alsof we, als we dat weten, dat het een beetje te veel is. And it looked like to me, what I observe is that when they speak about this, it's already demon in you. En het lijkt mij dan dat wanneer ze hierover spreken, dan is het net alsof er een demon in jou is. But many things in the time of Ellen G. White was spoken. Maar vele dingen werden gezegd in de tijd van Sister Ellen White. And why I begin with the part of meat eating? En waarom begon ik dus met het deel van vlees eten? Because she characterized, Omdat ze daar, karakteriseert, omdat ze dat karakteriseert. en link met mensen die vlees eten. And she links it with people who eat meat. And she explained it a little bit, why. En ze legden het een beetje uit waarom. She says they have a character of a beast. Zij zegt dat ze een karakter hebben van een beest. And they react like the demons that fall of heaven. En ze reageren net als de demonen die van de hemel zijn verbannen. In the first manual on 8060, we're going to the background of our church now. We gaan hier naar de achtergrond van onze kerk. In de eerste manual van 1860. People who were eating meat was not re-elected to be leaders in the church. De mensen die vlees aten, die werden niet opnieuw gekozen om leiders te zijn in de kerk. And in 1902, En in 1902, yeah, the 750, 716, 717 and 718 points of the manual of the church at a year. en dan in de manual van 1902 van de kerk is punt 715, 16 en 17. Yeah, I can show you there by go back. Zodat ik je ook daarboven kan laten zien. No. Yeah. I don't know if they can Kan je het do it vergroten? bigger. This is a copy of the manual at that year. Dit is een kopie van de manual van dat jaar. De kerkhandboek van dat jaar. Dank je, broer. Yeah. People who were eating meat were not leaders in the church. Mensen die vlees aten werden geen leiders in de kerk. First, why she says, De reden waarom, zegt zij, God teach us to be obedience to Him. omdat God ons leert om hem te gehoorzamen. Let me read it, so I don't speak nothing about myself. I Laat me read het it. lezen zodat ik niets uit mezelf spreek. While we do not make the use of meat a test of discipleship, Terwijl we het niet het gebruiken van vlees een test maken voor discipelschap. while we do not want to force anyone to abandon its use, Terwijl we ook niemand willen forceren om het gebruik van vlees af te leggen. it is our duty to ask that no minister of the association take lightly Dan is het, new miembro de asociación wij willen niemand van de Unie dwingen om af te stappen daarvan. or oppose the message of reform on points A here. Que me panano opone. Yeah. Ja, en zodat ze ook niet tegenstemmen naar de punt die hier is gemaakt. In view of the light of God has given us about the effects of eating meat on the system, En het licht dat God ons heeft gegeven van wat het effect is van het eten van vlees op ons systeem. and you continue eating meat, En je blijft vlees eten. you must bear the consequences. Dus als je vlees blijft eten, dan moet je de consequenties daarvan dragen. Gezien het licht dat God hierop heeft laten schijnen. But do not take a stand before the people that will enable them to think that it is not necessary to call for a reform with regard to meat eating. Dus dan moet je dan ook niet een stand nemen voor de mensen. Dus je moet niet voor de mensen gaan staan, zodat ze denken dat ze niks moeten doen aan het terugkeren van het eten van vlees.
because the Lord called for reformation. Omdat de Heer roept voor een reformatie, voor een Wait for bekering. it. The Lord has given us the task of proclaiming the message of health reform. De Heer heeft ons de taak gegeven om de boodschap van de gezondheidsboodschap te prediken. And if you cannot advance in the ranks of those who believe this message, deliver, sorry. En als je dus niet in de hoedanigheid van die mensen kan staan die deze boodschap moeten brengen, You should not make it prominent. dan moet je het ook niet aan de voorrang zetten, aan de voorgang zetten. By working contrary to the work of your colleagues. Zodat je moet het niet voor je gaan zetten en dan zelfs tegenin gaan in de werk van degene die dat Who doen. teach health reform, Zij die de you gezondheidsboodschap are out of place aan anderen and leren. acting on the wrong side. Terwijl je niet op je plaats zit en dan op de verkeerde plek eigenlijk bent aan het reageren. As message of God, that's point As 716. messengers. She go on. En punt 716 gaat ze door tot te zeggen dat als boodschappers van God, Should we not bear a decided testimony against the indulgence of a perverted appetite? once again, As messengers of God, should we not bear a decided testimony against the indulgence of a perverted appetite? perverted appetite. Perverted Dus moeten we dan niet als boodschappen van God ingaan in een manier dat niet goed is voor onze appetiet. Dus perverted appetite is eigenlijk een slechte appetiet hebben. eetlust. Eetlust, ja. En ze gaat door en ze vertelt She goes on Um, and says, the fruits and the grains. But I looking for something. Let us minister. Okay, 717. 717. Let our ministers and campaigners Laat, enlist under the banner of strict temperances. laat onze sprekers en zij die de boodschap gaan verkondigen op een strenge dieet gaan van Strenge dieet niet. Hij ver- zegt temperance. Dus dat betekent een gebalanceerde leven Ja. in obediency. laat, of ze- God, ja. laat ze een gebalanceerde leven hebben in gehoorzaamheid. Dank je wel. Ja, dank je. Never be ashamed to say no thank you, she said. Ze moeten zich niet schamen om te zeggen nee bedankt. We will not eat meat. Wij gaan geen vlees eten. So that's why you can read it as for meat we can all say do not touch and all must give a testimony against clear tea and coffee also. En daarom moeten wij dan dus een duidelijke boodschap geven van niet aanraken dat vlees en ook de thee en koffie niet aanraken. In the first manual of 1860, that is the PowerPoint before that. En Mabuli. de PowerPoint hiervoor, dat je Very good. overgeslagen hebt, Yes. The controversy predicted the Millerites, Millerites, de Millerieten hadden al aangekondigd, or Seventh-day Adventists, die zevende dag Adventisten, is that in that it was evident in apostolic days, wherefore, if meat make my brother to offend, I will eat no flesh while the world standeth, lest I make my brother to offend. 1 Corintios 8:3. 1 Corinthians 8 vers 13 is het. En daarin staat dat ik zal geen vlees eten. Dat deden de eerste christenen. Zo waar de wereld nog vlees eet, zal ik geen vlees eten, zodat mijn broeder zich niet beledigd zou voelen. Yeah. For meat destroy the work of not the work of the Lord. All things indeed are pure, but it is evil for that man who eat with offense.
Want vlees vernietigt niet alleen het werk van God, maar alles dat daarmee te maken heeft dat puur zou zijn, wat mens zou eten en hem als offense, als Offense is het juiste woord. het juiste woord voor offense. Belediging. Belediging, dankjewel, Ja, zuster. dankjewel. Zodat zij niet een belediging zouden vormen voor de andere mensen. This, but Thank you you. guys can make a photo of it. You can read it because then I will go too long in it and I forget what. I wanna Today say. we have something very important. So you can see in it. Dus- you can Google it. You can. Je kan het googlen, je kan het zien, je kan foto's Yes. maken. Ik wil het kort houden, omdat anders kom ik niet naar wat boodschap Then dat we ik wil brengen. will keep going in that meat eating. Anders blijven we But- doorgaan in het vlees Yeah. eten. It was for me important to tell Het was voor mij belangrijk om te vertellen that meat eating a very big issue is in the way we have to serve God. Het was voor mij om te vertellen dat het vlees eten een groot probleem kan zijn in het werk voor God. Okay. The other thing ook. The other things too. De andere But dingen ook. meat is meat. Ook al is het van de vis of van de koe. Vlees Ja? is vlees, ook al is het ervan. Ook al is het, even if it is from the cow. Yeah. Or fish. Yes. Yes, it's meat. Red. So I have a Flesh- remindment. flesh is flesh. Flesh is flesh. A reminding of what is God's commandments on this matter. En het herinnert me wat Gods opdracht was wat dit betreft. Ja. Volgende. What is Ja, God's ja, bij commandment? back. Nog een keer. So you can see See what? today we have many leaders who are promoting meat eating, who saying to people, don't listen to those who say you have to stop. Vandaag hebben we vele leiders die zeggen, je moet niet je toewijden aan vlees eten en dat ze ermee zouden moeten stoppen. Of hearing when people speak about that, they are devil. They are not from the Lord, they say. Oké, dan moet ik het weer herstellen wat ik heb gezegd. Vandaag de dag hoor je niet dat mensen zeggen je moet geen vlees eten of dat ze juist zeggen dat je dat moet doen. Als je dat hoort, dan weet je dat ze niet van God spreken, maar ze spreken van namens de duivel. Zeg ze. Look what God says. Laten we kijken naar wat God zegt. Before the flood, for man and animal, Voordat de vloed kwam, was Genesis 1:29 till 33 and Genesis 2:1 till 4. dus Genesis 1, 29 tot en met 31 vers 2 en 4. Genesis 2 tot En 4. Genesis 2, dus vanaf Genesis 1 vers 29 tot en met 31. En En? dan Genesis 2 vers 4. Yes. We see that our food were fruits and vegetables, the green and the seeds. Dan zien we dat onze voedsel eigenlijk bestond uit groen. Dus uit de groenten en granen en bonen. And seeds. En zaden, sorry. Yeah. After the flood, in En na Genesis de 9, vloed, in Genesis 9, God gave permission to eat meat. heeft God toestemming gegeven om vlees te eten. So I studied with you last Sabbath. En afgelopen sabbat heb ik met u gestudeerd. It was a emergency diet. Het was Nood. een dieet in nood. But in the new earth, Maar in de nieuwe aarde, we will eat the food in Ezekiel 47:12. Can someone read it out loud for me, en please? dan zijn we in de nieuwe wereld, dan zullen we de voedsel eten dat in Ezekiel Ezekiel 47 47 staat, vers 2. En als Yes. iemand het luid en The- duidelijk kan lezen voor mij. Yes, the food we will have when God come and bring us with Him at His house. What we will be eating. The Bible says it. Along the bank of the river, on the side, and that will grow all kinds of trees, use it for food.
Their leaves will not wither and their fruit will not fail. They will bear fruit every month because their water flows from the sanctuary. Their fruit will be for the fruit will be for food and their leaves for medicine. Langs de beek zullen op haar oevers aan weerszijden allerlei vruchtbomen opschieten, waarvan het loof niet verwelkt en de vrucht niet opraakt. Elke maand zullen zij vrucht dragen, opdat hun water uit het heiligdom komt, omdat het water uit het heiligdom komt. Hun vruchten zullen tot spijze zijn en hun loof tot geneesmiddel. So we see here, we will not be eating meat in heaven. We kunnen hier dus zien dat we geen vlees zullen eten in de hemel. Dus if this world is my practice for heaven, Als ik hier moet oefenen op deze wereld voordat ik in de hemel kom, how can I eat meat in this world if in the heaven I cannot eat meat? hoe kan ik dan vlees hier in deze Is wereld... toch a logical thinking? Hoe kan ik de vlees eten in deze wereld als ik in de hemel niet vlees ga eten? Dat is toch een logische denkwijze? Yes, but God has purpose to eat, how we can eat and why we have to eat. Oké, God had een doel met wat we moeten eten en hoe wij moeten eten. Okay, the life promotion. We need to eat food for life promotion. One. We moeten voedsel eten voor het verlengen van het leven. Dus I'm asking you today, meat, does it promote life? Dus ik vraag je vandaag de dag, is vlees een promotie voor het leven? Even, I need my charger. One of my daughters, my charger in the back. No data Als een van mijn dochters eventjes mijn charger wil pakken, van de laptop, alsjeblieft. van de laptop alsjeblieft. Yeah. In die tas Nourishment. Can you speak? Nourishment. Nourishment. Yes. You can see the Bible verses, dus you can look that after Je kan for dus yourself. de Bijbelversies daaraan zien. I will not be reading every Bible verse. Ik zal niet alle Bijbelversen lezen, maar Handelingen This will to be much. 27 Yeah. zegt dat het is om ons te vullen. Nurturing. Dus our food, nurturing. Nurture. Does meat nurture you, sister? Does meat nurture you? Okay, but we still fighting about it. Maar we zijn nog steeds erover aan het vechten, terwijl we weten dat het niet goed is voor ons. Does meat satisfy your hunger? Vlees je honger vervullen. Okay, then will be my next question. En hij zegt, Can you eat something else to satisfy your hunger that will not be meat? Dan kan je, is mijn vraag, kan je iets anders eten dat je honger kan stillen, dat geen vlees is. Is meat the only tasteful thing in the world? Is vlees het enige smaakvolle ding in de wereld? Dus we see by it has an error in it. We zien dus dat er een fout erin zit. Because it not qualified for all the points God says I had to eat for. En omdat het niet kwalificeert voor al de punten dat God zegt waarom ik het zou moeten eten. The problem with meat is, Het probleem met vlees is, and here we comes, and it is not only about meat, but het meat, gaat niet alleen over over Meat. vlees, but meat is de grootste boosdoener. maar meat is the biggest problem. Troublemaker. The Troublemaker. troublemaker in this system. We have a In limbic ons systeem. system. Yeah? We hebben een A limbic system. limbic. Limbico, sistema limbico. Oké, we hebben een limbitische systeem. It is the picture where you see the brain, brother. Je moet naar de PowerPoint gaan Ja, met proberen. de twee hersenen. Ja, de twee hersenen. Anatomy of the brain. The anatomy of the brain. I will go back there. Ik moet even terug daar naartoe gaan. Oké, in de tussentijd. Okay, in de tussentijd. Our brain has a limbic system. Onze brein heeft een limbisch systeem. There all our emotions go. Daar gaan alle onze emoties naartoe.
Every information we see, elke informatie dat we zien, every information we hear, elke informatie dat we horen, every taste we prove, we smell, alles wat we proeven, wat we ruiken, everything goes on us goes in the limbic system dus directly. alles wat wij kunnen waarnemen gaat direct naar het limbisch systeem. And the point is, you cannot, you only can choose what you see and what you hear, so you don't. You don't make it filthy. Yes. Dus je kan alleen maar kiezen tussen wat je hoort en wat je ziet en wat je je proeft, eet of wat wat je je eet of wat je ruikt. En dat Om het te beschermen. is om het te beschermen. Ja, dankjewel broeder. Because in that system, Want in dat systeem, things go even if you want, yes or no. in die systeem gaan dingen zelfs of je het wil of niet. But that limbic system Maar deze limbisch systeem lives in a glymatic system. In the glymatic system. And the glymatic system is the one responsible, so the limbic system and all brains capacity work well. Je moet het weer aanzetten, blijkbaar. Oké, ze zegt dat alles gaat, het limbic systeem woont in een acclimatisch systeem en dat alles wat daar binnen gaat ook daar opgenomen wordt. I will show you today the glymatic system. En ik zal je de klimatisch systeem dan laten zien, als we de beeld daarin kunnen krijgen van de hersenen. Yeah. Onze PowerPoint is eventjes weggevallen, maar als ik het mag omschrijven, alles wat binnenkomt hierachter in onze hersenen. Je weet het niet? Nou, dezelfde, maar een ander, maar slide nummer 29. Ja. Ja, Ja. Je Ja. moet naar de slide Die- nummer 9. Ja. Het scherm is uit. Dus. Oké. Slide nummer 29. Oké, de scherm I want to wait on this because if I go speaking, you will not understand. Ik wil wachten dat wij de PowerPoint kunnen zien, want als ik erover ga spreken, dan zal je het niet begrijpen. Je moet het zien. Yes, just while you're waiting, Terwijl je wacht, do you remember also because you spoke about meat? kan je herinneren dat we over vlees hadden gesproken de vorige keer? And one of the reason the people became so corrupted in the days of Noah En een van de redenen waarom de mensen zo corrupt werden in de dag van Noah, Because they were eating meat. yes, because they were eating meat. was omdat zij vlees waren aan het So you eten. can read it in, I think it's Prophets and King. Ik denk dat het in profeten en koningen is, dat je het kan Yeah, lezen. you can read about the Diluvians. Diluvians, and they were eating meat and also all kinds of things, and Daar that kan je- caused a problem. Daar kan je lezen dat de mensen in de tijd van Noah voor de zondvloed, ze aten vlees en daarvoor zorgden ze voor allerlei soorten problemen. And also drinking wine and so. En ze dronken ook wijn en al die dingen. So that's why now your PowerPoint is there. So Yes, that's why thank it you. Dankjewel. caused. Okay, that's the limbic system over the middle. Under that limbic system, we have the amygdala. Daar waar de limbisch systeem is, dan hebben we de amygdala. That center is, there goes every emotion. Daar gaan alle emoties. When you see something and you think, huh, Stephen, look at me, because he's thinking that I did bad or that bad. That's why he's looking at me like that. En dan denk je That comes van- from there. en dat komt assumption. vandaar. Dat zijn de aannames dat je neemt. Dat komt vandaar. Wanneer je denkt dat Steven naar mij kijkt en hij denkt heel slecht over mij omdat ik iets fout heb gedaan. Yes. Dus then is my front. What's happening to me is my frontal lobe En wat er met mij dan gebeurt is dat mijn fronten lopen. is guiding by the limbic system. It's Die- be guiding by the limbic system. Wordt geleid door het limbisch systeem. Then you have the glymatic system. Dan heb je de klimatisch systeem. Next PowerPoint, please, my brother. De volgende PowerPoint. mijn Oh, broeder. wait. I will not use this. Deze, You can, deze. yes. And this is the glymatic system. En The dit is- glymatic system En het klimatisch systeem refers to the system of blood vessels in the body that remove waste products en die gaat over de
blood vessels. De bloedvaten in ons lichaam. En die zorgt ervoor dat al het vuil eigenlijk weggehaald wordt. from the brain and the central nervous system. Van het brein en het centrale systeem. Dus van the de hersenen. glymphatic system has its job renewing every moment of the day ourselves. Dus die heeft het beroep om elk moment van de dag ons systeem te vernieuwen. You know when it's the most active, the glymphatic system? Weet je op welk moment het Weet je meeste Yes, als when wij you aan are het slapen zijn. sleeping. Het meest Yes. effectief is wanneer wij slapen. Dus while you get a good night's rest, Als je een goede nachtrust krijgt, imperative for feeling mentally sharp. dat is heel belangrijk om mentaal heel scherp te voelen. Okay. Now it comes. Nu komt het. If I eat today meat, Als ik vandaag de dag vlees zou eten. will that meat be out my body tomorrow? Oh, als ik vandaag de vlees zou People eten. who are a little bit in health, how many days? Yes, Mensen my die in het sister. gezondheidssysteem werken, hoe lang duurt het voordat de vlees uit mijn 4 systeem days. gaat als ik het vandaag heb gegeten? Het kost 4 dagen voordat het uit mijn systeem is. If the meat you cook today Als de vlees dat je vandaag eet in in jouw that, lichaam zet, in that pan, you cook it, you leave hangt it af. on the stove. het hangt af van dat je het gekookt hebt en je hebt het op de stoof gelaten. How many days can you leave it there before it rotten? Hoeveel dagen kan je hem op de gasfornuis laten voordat het begint te rotten? 1 dag. Het hangt af van de temperatuur, zeggen ze. Het hangt van welke temperatuur er is. Did you know with meat you don't even put it in cold that it not be rotting? Even if you put it in cold, Oké. in We- ice it's rot. Weet je niet dat er zelfs in een koude systeem het nog steeds gaat rotten? Bacteria who live in cold De bacteriën die in de kou leven. and bacteria who live in warm. Je hebt bacteriën die in de kou leven en je hebt bacteriën die in de warmte leven. Some bacteria, the worm killed them, Sommige bacteriën worden gedood. Door and het some werk wat je doet. bacteria, the cold killed them. Dus sommige bacteriën worden gedood door de kou en sommige door de hitte worden That's gedood. why the Israelites has to eat the meat they offered that Pascha day. They had to eat it at the same day. Daarom moesten de Israëlieten de pascha op dezelfde dag eten. De vlees moest op dezelfde dag gegeten worden. This system, the glymatic system, Het klimatisch systeem depends on a cerebrospinal fluid, the hangt CSF. af van een know. hersenvloeistof. En het wordt genaamd The CSF is not on that. de The- CSF. Oh yeah, product. Correct. Ja. Yes, it depends on that. Het hangt Which daarvan enters af. spaces next to smaller blood vessels that lead to the brain. Dat in de kleinere bloedvaten gaat en die leiden naar de hersenen. He interchange with interest fluid. Het heeft een werking tussen een andere vloeistof die Een interessante vloeistof. Komt in contact met een andere interessante vloeistof. het komt in contact dus met een andere interessante vloeistof. Ja, oké. Oké. This stuff is like if you see it with your eyes, is this color. Als je het met jouw ogen zou zien, die vloeistof, dan is Gray. het grijs. Then it go around your brain. En die hangt eigenlijk rond jouw hersenen. This fluid Deze vloeistof has to be every day, the cells in it, every day change. If that doesn't happen, de cellen in deze vloeistof moeten elke dag vervangen worden. Als dat niet gebeurt, you have mental disease. Dan, You get a mental disease. dan krijg je een hersenziekte. Yes. And if it's empty, En als you het- don't have too much, like 70% empty in your body, that fluid, Als het 70% niet in jouw lichaam zou zitten,
That's how they diagnose you with Alzheimer. Dan is het dat That's how they ze diagnose. zeggen dat je Alzheimer hebt. They look at the gray stuff in your hair, Ze in your kijken, naar head. ze kijken naar de grijze stof in je hersenen. Yes, not your gray hair, but the gray stuff in your brain. Niet je grijze haren, maar de grijze stof in je hersenen. Yes, but if you are depressed, Maar als je gedeprimeerd bent, it's because this stuff is het ook omdat deze stof is toxic. vergiftig is geworden. Yes, and you have to detox. En dan moet je detoxen. How can you detox naturally? Hoe kan je op een natuurlijke can tell me manier that? detox One thing you plegen? can detox your brain with it naturally. Er is iets dat je je hersenen mee op een natuurlijke manier kan detoxen. Wat is dat? I hear too much kruiden and greens and what? I ate too much. Amen, my brother. With you sleep, a good night's sleep. Met een goede nachtrust is dat voldoende I op een just natuurlijke tell you. manier. Yes. That Ik is had het net the gezegd. most natural way to heal your brain. Het is de meest natuurlijke manier om je But hersenen also gezond te maken. eating a good nutrition. Maar natuurlijk Yes. om een goede nutritie te hebben. Yes. But that's one I want to. You see where the eyes see something Als je kijkt naar de ogen en je ziet dat de ogen als ze iets zien, via die grijze stof. through that gray fluid, The information what you see goes to to your brains, dan gaat de informatie dat je ziet naar je hersenen. and they are neurosystems Dat zijn neurosystemen. who look like this in a camera. Ze lijken als dit. Some is so, and they goes like this in each other. Ze lijken op een twist van twee haken in elkaar. Yes, and they give each other information, and that's like Dan geven ze elkaar informatie. that's like sunlight tempo. This goes so fast you cannot even measure it. Het is net als de zonlicht. Het gaat zo snel dat je het niet eens kan zien. If you have Alzheimer in the family, Als je Alzheimer zou hebben in je familie, that means likely you can have it too. dan betekent het dat jij het ook kan krijgen. But it doesn't mean that you have to have it. Maar dat betekent niet dat je het zou moeten krijgen. And that's why God is so wonderfully. En daarom is God zo prachtig. If you obey Him, Als je hem gehoorzaamt, you will not pay the same sin that your father, your auntie, your granny, and did in their youth. dan zou je ook niet dezelfde zonde hoeven te begaan als je overgrootouders, je grootouders, je overgrootouders Ja. hebben meegemaakt in hun jeugd. Because Alzheimer Want Alzheimer, is not something your body does by himself. dat is niet iets dat je lichaam uit zichzelf doet. It's a sin that was committed in your family, Het is een zonde die in uw familie is begaan. and then that family have another child, a kid. En die familie heeft een kind gekregen. That child has a child, and it goes on. Dus dan heeft die kind vervolgens kinderen gekregen en die Wat gaat goed- in generaties door. What could that sin be? Wat zou die zonde kunnen zijn? Eating processed food, Behandelde vlees te eten? Bewerkte vlees Bewerkt. eten? Bewerkte vlees eten? niet alleen maar vlees, maar eten. Bewerkte voedsel eten? Sorry. Ja. High intake of alcohol, Hoge inname van alcohol? drugs and tobacco, highly used. Veel drugsgebruik en tabak. Use of some medications, Het gebruik van sommige medicaties. exposed to foreign substances such as heavy metals and environmental. Als je in contact bent gekomen met hoge dosering van metaal en vooral metaal dat onverontreinigd is. Dus that's Alzheimer. En That's dat veroorzaakt Parkinson. Alzheimer, dat That's veroorzaakt Parkinson. ALS. Dat is ook That's- LS. That's in Netherlands. En hier in Nederland,
they don't tell them to the patients. vertellen ze dat niet aan de patiënten. One doctor says to me, why you have to tell them to them? Een arts zei tegen me, waarom moet je dat aan hen vertellen? You cannot change that. Je kan dat niet veranderen. I told them because you don't know God. Ik zei tegen hem, omdat jij God niet kent. The Amen. God that I serve De God die ik dien, can everything. kan alles. So today I met last week some sister from Colombia. En vorige week heb ik een paar zusters uit Colombia ontmoet. And one, the lady is 86. Een van de dames is 86. She was diagnosed at 75 with Alzheimer. Maar toen ze 75 was, werd zij gediagnosticeerd met Alzheimer. She goes back to the doctor at 86 years old. En als ze 86 is, gaat ze terug naar de arts. And the scan of her brain En de scan die ze gemaakt hebben van haar hersenen was healthy. was gezond. Dus if you live by the rules that God gave us, En als jij zou leven naar de regels die God ons heeft gegeven, that means the Holy Spirit can live within you. dan betekent dat dat de Heilige Geest in jou kan leven. And when the Holy Spirit lives within you, En als de Heilige Geest in jou leeft, you are dead. nou wat? Je bent dood. Oké, ik vertaal het zoals hij zegt. Ik ben benieuwd wat komt. Als de Heilige Geest in jou woont, dan ben je dood. Making the people awake, eh? Nu worden mensen wakker natuurlijk. Because the Bible verses, Want de Bijbelversen zeggen, not me living anymore, het is niet ik dat nog leef, but he who lives through me Maar- and in me. maar het is Hij die in mij leeft en door mij leeft. Other things you can detox your brain with it. Iets anders Cleansing. waarmee je je hersen kan detoxen. So you cannot get depression, memory loss, brain injury. If you get a stroke, even when somebody can have a stroke, you can nurture this person with the law of health of God back. Zelfs als je kan Doe allerlei de normaal. ziektes die iemand heeft, zelfs als hij een herseninfarct heeft gehad, kan je die persoon helpen door met de wetten van God die persoon te behandelen. The eating from nuts and seeds, Het eten van noten en zaden, legumes and beans, legumen, legumes, huh? peulvruchten. peulvruchten Yeah, and beans and bonen. en bonen. Yeah. Complex carbs like whole grain and sweet potatoes, Zoals hele granen, hele granen en zoete aardappelen. Ja. Avocado, turmeric, garlic, rosemary, ginger. Al die mooie vruchten. Ja. Pepper, red pepper. Rode peper. Do you know that red pepper cleanses the blood vessels in your brain? Weet je dat rode peper de bloedvaten? Oh ja, klopt. Ja. Yes, the Ja, red sorry, one. Sorry. Rode paprika. Not the chili, Nee, just niet the chili, maar cayenne. Just that why the red one. De rode Yeah. paprika. But I forgot the chili, the little one, as also all you have red of it. Ja, This vergaat het. okay, I mean the cayenne pepper. Ja. Yes? Cayenne peper. No, not other pepper, Geen just the enkele cayenne andere pepper. Alleen de cayenne peper is goed voor het lichaam. Bioflavonoids. Bioflamides. How do you say that in English? Yes, I say bioflavonoids in Spanish. Ze zei het in het Spaans. Yes. Carrots Wortels and antioxidant. en andere foods. antioxidanten, voedsels die antioxidanten bevatten. Yeah, the point is to get rid of all that radical damage and boost again your cells in your brain. Het is om jouw cellen in jouw hersenen een boost te geven en alle de toxines weg te halen uit jouw brein. Large meals Grote maaltijden, is forbidden if you have to cleanse, if you want to cleanse your brain, dat is verboden als je jouw hersenen wil reinigen. because God says be temperate. God zegt dat je alles met mate moet eten. If you eat too much, Als je te veel eet, you want to go to sleep right away. dan ben je meteen gaan Do you slapen. know why? Weet je waarom? It's not because only the sugar. Het is niet alleen vanwege de suikerspiegel. That glymatic system
Klimatisch systeem have to switch off the body moet de lichaam eigenlijk eventjes uitschakelen to keep in life. om in leven te blijven. Yes. Ja, That's why he does that, so he can keep doing his job that he has to do. en hij doet dat zodat hij zijn werking kan blijven uitvoeren. Our body Ons lichaam is like a computer who can work by himself. is net als een computer die deze kan uit zichzelf werken. This, the Lord created us fantastically. Dus de Heer heeft ons heel fantastisch gemaakt. Amen. If you obey God Als je God gehoorzaamt in the law of health, en je houdt je aan zijn gezondheidswet, exercise, dat je moet nutrition, oefenen, de nutritie, water, water, trust in God, God vertrouwen, lucht, good zon, night sleep, een goede nachtrust, you can be a healthy human being kan u een gezonde mens zijn. and long life. You can have a long life. En dan And kan you je can do een the lange work leven of hebben. God. En dan kan je heel lang het werk van God doen. Yes. The exercise, did you know that if you exercise for 150 minutes, Wist je dat als je voor 150 minuten oefeningen zou doen, not one way go, not one way through, niet alles achter elkaar, you have to separate it, divide it. in etappes. Yes. Je zou ze in etappes moeten doen. Je zou ze dus moeten scheiden. The 30 minutes 30 minuten has to be high workouts, moeten intense workouts. intensieve workouts zijn, Nou, intensieve oefeningen zijn. I don't mean that you have to get weight. No. Ik heb het niet If over you want to ride a powerlifting. bike, Als je een fiets zou bereiden, 30 minutes hard ride fietsen, the bike. dus zou je 30 minuten hard moeten fietsen. Yes. Dus, and just from the 30 minutes from the 150 minutes, the 30 minuten van de 150 minuten zou je dus hard moeten fietsen. yeah. You can jump the rope. Ja. Ze vragen But of je ook yes. touwtjes Did you springen zou know kunnen doen. Of by dat ook intensief zijn. jumping Wist je dat 30 van times a springen day, 30 minuten you will have the best blood flow in your body? Wist Just je dat doing als je this. 30 keer zou springen per dag, I will do it. I want to teach you guys something. ik zal het doen. Ik wil jullie iets leren. You put your heel Je and you do zet, this. je zet de pomp op jouw bal van je voet. If you have problems walking, Als je problemen hebt met do lopen, this every day and you will see after a week en what's dan zal je happened. zien wat er gebeurt na 30 weken. Dus je springt niet in de lucht, maar je zet de pompen op je The bal van je voet. intensity, it is not an intensity like damaging your muscles. Het is niet zo intensief dat je jouw spieren zou kunnen beschadigen. Dankjewel. Because God doesn't want you to do that. To get things you cannot do and say, nee, Sister Jennifer say I have to be intense. But Wat that wil je dat je de intense dingen doet zoals gewicht hebben en dat je is zegt, not Sister by Jennifer, dat carrying het weight, Het is niet... but doing constantly. maar dat Constantly. betekent dat je het constant zou moeten doen achter elkaar. Little things Kleine dingen, work kleine bewegingen, harder than big things werken harder dan grote oefeningen. in your body. Ja, 150 maar 2 gespreid. hours if you want to detox your brain. Als je Yes, hersenen for wil 10 days, onttoch... each day 150 minutes a day of workout. Als je dus je hersenen... Yes, and Als je- after that you want to keep a healthy life. En You als je can daar een gezonde leven zou willen leiden, nadat je die 150 minuten per dag hebt intensief gesprongen, walk 20 minutes on and 20 minutes back. dan zou je 20 minuten kunnen enough. weglopen en 20 minuten teruglopen. Is enough. En dat zou genoeg zijn. But you have to keep it because if Maar je moet het blijven doen. but you have no trouble remembering things. Als je problemen hebt met dingen herinneren, That's how you can cleanse your mind dat is by hoe je 150 je hersenen minutes a kan day reinigen door 150 minuten per dag oefeningen te doen. for 10 days. Voor 10 dagen. Yes, all over a day. 150 minutes the day all. Not 150 minutes Behind each other.
Ja, achter elkaar. Nee, Nee. bij stukken. Yes. Dus gewoon in delen verdelen van 30 minuten intensief bezig zijn. How many times says Sister White we have to eat in a day? How many times? Hoe vaak zegt zuster White dat we per dag moeten eten? Do you know why? 2, maar weet je waarom? Fasting cleans your brain. Omdat even vasten jouw hersenen ook reinigen. Dus you don't have to eat 3 times a day. Je bent niet verplicht om 3 keer per dag te eten. Your body is made to eat 2 times a day. Je lichaam is gemaakt om 2 keer per dag te eten. And the world, they say 6 times a day. In de wereld zeggen know ze why? 6 keer per dag. You know why? Maar weet je waarom? They want to make you a child of the devil. Ze willen je een kind van Because de duivel that, maken. no, but it's serious. Because it Het is is no serieus. temperances. Daar zit You don't geen have a matigheid temperance. in. Je hebt Daar geen zit matigheid geen- in. You will be eating constantly 6 times a day. Als je 6 keer per dag bent aan het eten, dan ben je constant aan That het eten. means that your body is filtering in food 6 times a day. Dan is je lichaam vervuild met voedsel 6 keer per dag. When you go to bed, you exhausted. Als je dan gaat slapen, dan ben je zo moe. The glymatic system and the immune system, who is working at night in your body to restore themselves. De klimatisch systeem en nog één ding. In De lymfatisch systeem die je immuniteit zou moeten bewerken de hele nacht door. They cannot deal with the brain. Dan kunnen ze niet They met de have to hersenen go and omgaan. deal with the stomach. Dan moeten ze dus met de maag gaan werken in plaats En- van de hersenen. And when the word of the Lord comes, En dan you komt het cannot woord van de Heer understand it. en dan kan je het niet begrijpen. Then you will have leaders. That's why you have leaders today speaking things by themselves and not what the Lord says. En daarom heb je leiders vandaag de dag die dingen uit zichzelf zeggen in plaats van wat de Heer zegt. Because they don't let the Lord guide them all day long in Omdat- everything. Omdat ze niet toestaan dat de Heer hen de hele dag leidt in alles. No, I have to eat 3 times a day because my doctor says I have to eat 3 times a day. Ik moet 3 dagen per dag eten omdat mijn arts zegt dat ik 3 dagen per dag moet eten. And the problem is in this, En dan is het probleem hierin. you don't trust in God. Dan ga je niet in God vertrouwen hebben. You trust in the doctor. Je I'm not, gelooft wait a de minute. artsen. I don't say you don't have to go to the doctor of, that is not what I'm Ik ben niet saying. aan het zeggen dat je niet naar de artsen moet gaan. Dat ben ik niet aan Because het zeggen. sometimes we don't have ultra eyes to see what's going on in your blood. You need to go to the doctor to Wat- see that. We hebben geen bionische ogen dat we kunnen zien wat er gebeurt in jouw bloed. Dus je moet naar de artsen gaan soms. Yeah, but you cannot put the doctor above the Lord Maar je kan de arts niet boven de Heer zetten. because he made you. De Heer heeft u gemaakt. The doctor goes to school like me, like you, to De- learn it. De arts gaat naar de school net als u en mij om dat te leren. And not all times every doctor knows what they have to do. En niet altijd weten alle artsen wat ze moeten doen. Just eind van de maand betaling. They just look at the payment at the end of the month. Okay, next. In the fasting time, In een tijd van vasten, we made a cell that is very powerful. dan maakt ons lichaam een cel dat heel krachtig is. It calls the BDNF cell. Het is de BDNF cel. Brain Derived derived brain derived neurotropical system. neurotropic factor. System. Oh, yeah. Yes. This cell. I don't. Do someone knows about this cell? Did you Kent iemand hear deze about cel? this one? Heb je ooit over van gehoord? Nee? I think one time I present here health, and I give this cell a name. Een tijd geleden heb You ik know that, hier hè? een Do health you message gebracht. remember that name? En that toen I heb ik give? die cel een naam gegeven. Weet je nog die naam? Yeah, this cell works in 24 hours in your body. And Deze when cel he werkt destroy 24. himself. Deze cel werkt 24 uur in je lichaam. It's the life cell. He gave you every day when you wake up in the morning. This cell is in your brain now, telling you you have a daughter named Jenna, you have a son named Stefano, you have a husband named Stefan, you have a brother named Stephen. Oh, Romero had translate for you. This cell is the information cell, and I call them the angel of the Lord. That's
Yes? Deze Because cel, he came every morning, is the first cell to activate. het is de eerste cel dat elke ochtend actief wordt in jouw lichaam en jou alles doet herinneren van namen en alles wat je moet doen. En Ja. ik noem hem de engel. So, Cell. Because he told you, you have to go to pray. You just be awake, go to pray. Then you go to shower. Then you can go to your work. And then you can do this. Thus he tells you everything through the day. And when you go to sleep, he's destroyed again. Oké. It's gone. Dus als je weer dan alles hebt meegemaakt gedurende de dag dat hij zegt dat je moet doen, en s'avonds ga je slapen, dan onttrekt hij zichzelf weer van jouw lichaam. And this cell make people some anxious. En soms maakt deze cel mensen angstig. They say when you have ADHD, you have a very active BDNF cell. Als je ADHD hebt, dan zeggen dat je een zeer actieve BDNF-cel hebt. To cleanse your brain, you have to be in a healthy environment. Om je hersenen te reinigen, dan moet je in een gezonde omgeving zijn. And that environment will be the naturaleza. En dat omgeving zal de natuur moeten zijn. Yes. And then we know, if you walk in the nature, En wij weten dat als je in de natuur zou wandelen, you are a healthy brain. You have a healthy brain. dan heb je een gezonde brein vanwege de pure zuurstof dat je Yes, binnenhaalt. Oké. yes. I work in a clinic. Zuster zei iets. Wat zei je, sister? Ja, de bomen, de kleur, de... De natuur doet zijn wonder met jouw lichaam. De natuur is bomen er. geven koolmonoxide uit. De bomen geven of onttrekken koolmonoxide? Hun trekken koolmonoxide op en Ja. geven zuurstof uit. so. Ja, sorry. The trees, they will take the coal monoxide out of the air and they will give you oxygen. Yes. Yeah. Many people goes to health shop and buy supplements for helping them with their brain. Vele mensen gaan naar de health shops om supplementen te kopen voor hun brein, om hen te helpen. Voor hun Hersenen. hersenen, dankjewel. That's not good. Don't do that. Dat is niet goed, doe dat niet. Because those pills not only has the vitamin you need, but they have only the toxin of what they made them from. Dus, die pillen hebben niet alleen de vitamine die je nodig hebt, maar ook de toxine waarmee ze gemaakt zijn. Does that mean if I use those medicine, En dat betekent dat als ik die medicijnen zou gebruiken, I will be lying to every cell in my body. dan zou ik alle cellen in mijn lichaam aan het liegen. Want it is a Tegen alle cellen in mijn synthetic lichaam aan het liegen. something. Want het is een synthetisch product. Yes, is not doing anything there. Het doet eigenlijk niks daar. Yes. To be I will be finishing because Ik it is ga- 5, bijna 5. Het is bijna 5 uur, dus ik ga afronden. Yes. Conclusion. Dus to eat healthy, to Om gezond te obey eten. God. En God te gehoorzamen. Okay. Je moest de andere kant op. Bijna obeying God. That slides obeying. Ga naar de slides van God gehoorzamen. Obeying God, alsjeblieft. 100% obedience. 100% obedience. I want to speak the way the why God wants us to have a healthy brain. Ik wil jullie vertellen waarom God wil dat we een gezonde brein hebben. The spiritual welfare is going on now. De spirituele oorlog is nu gaande. If we cannot have response, Mental sponge. in palabra de Dios. Als we geen breinen kunnen hebben, net als een spons, die de woorden van God kunnen opzuigen, We have a problem if we have to run. dan hebben we een probleem als wij moeten wegrennen. We have a bigger problem if they put us before Caesar, En dan hebben we een Yes. grotere probleem als ze ons zouden zetten voor de Caesar. because we have to answer them like Jesus answered. Want we zouden dezelfde antwoorden moeten geven zoals Jezus heeft gedaan. We saw when Jesus got baptized and he go to the desert.
En we hebben gezien dat toen Jezus gedoopt werd, ging hij naar de woestijn. De He had wildernis. 40 days, didn't eat for 40 days. En hij had voor 40 dagen niets gegeten. That for me is fasting. The first thing he did was fasting. Dat voor mij is vasten. De eerste ding wat hij deed was vasten. Pray to his father. Hij bad tot zijn vader. Be in constantly communication with his father. Hij was constant met zijn vader aan het communiceren. And when was the devil? Where the devil come? When he was at his weakest. En wanneer kwam de duivel? Toen hij op zijn zwakste punt was. Okay, at the end, if you are weak, En als je zwak bent aan het einde you didn't eat for many days, en je hebt voor vele dagen niet gegeten and the devil comes. en dan komt de duivel. You didn't practice obedience to God. Je hebt niet geoefend om gehoorzaam te zijn aan God. You didn't respect the law of health. Je hebt de gezondheidswetten niet gehoorzaamd. How you will answer the questions? Hoe zou je de vragen dan kunnen beantwoorden? Could you rephrase the Bible of your Vanuit je hersenen, from Ja. your brain. of you recite? How can you recite the Bible from your brain, from your memory? Hoe zou je dan de Bijbel kunnen reciteren vanuit jouw gedachten? If you have a very occupied mind every day with emotions because your limbic system is highly fit by your own choices. Hoe zou je dan alle vragen kunnen beantwoorden als je limbisch systeem vervuild is van je eigen systeem? When the limbic system get overloaded, Als het limbisch systeem overladen wordt, you see it in how do you say that? Nou, dat was wanneer dat is onderzoek MRI scan. when they do a MRI scan, they show you. Moest er ook een limbic system te zien eruit. They show you how the limbic system looks like. Nanda dat in un onderzoek kunan aha si un persona cantando himnario, rezando, haciendo oración. They had a person singing the hymns, reading the Bible, and praying to God. And the other person hearing metallic songs, Beyonce hadden- songs, En and other things. En ze hadden de MRI-scan gedaan van 2 personen. De ene was bijbelcitaten aan het reciteren en liederen aan het zingen. En die andere was hymnals aan liederen aan het Van zingen. Beyoncé en songs En die andere like was this. naar rock aan het luisteren, can see the Beyoncé. difference. En dan kon je de verschil zien tussen hun tweeën. And by the Beyoncé songs, Bij de liederen van Beyoncé the limbic system get red. werd de limbisch big. systeem helemaal rood. And you see that he enter the blood vessel that goes to the frontal lobe. En dan zie je dat hij binnendringt door de bloedvaten die naar de frontal lobe gaan. And that blood cannot go up. En die bloed kan niet verder doorgaan. So what's happening with you now? Wat gebeurt er dan op dat moment met jou? You will react everything out your emotions because the emotion center shut down the frontal lobe, who is the reasoning way. Dan zou je dus alles met je emotionele centrum je zal handelen vanuit je emotionele centrum, omdat je limbisch systeem de centrale waar jij je keuzes kan maken, heeft uitgeschakeld. Heeft het helemaal uitgeschakeld. It just That's shut why it you down have completely. killers. Daarom heb je moordenaars. When they get angry, they kill people Wanneer ze because boos their worden, frontal vermoorden lobe mensen, doesn't have motion in it. omdat dat frontal lobe geen emoties meer in hem heeft. Dus er is not information going on there. Er is, To er is geen coping, to informatie. decide, to think, to Er is stop geen- and think. Er is geen informatie die dan daar gaat om hem te leren kopen of eigenlijk te dealen met wat hij eigenlijk geconfronteerd wordt. Bij patient, I work with psychopaten. Als ik met psychopaten werk, I see in them they have no connection. You can see it in their eyes. When you Dus- speak with them, dan zie je dat ze geen connectie hebben. Je kan het in zijn ogen they zien. see you, Ze zien je, they speak to you, ze praten met they jou. know who you are, Ze kennen wie je bent. they can think, Ze kunnen denken. they can realize where they are, Ze kunnen zich realiseren waar ze zijn. but they have no empathy, emotion of to help someone, of to
to rescue. So when you see them in their eyes, they are empty. Wanneer je naar hen kijkt, dan hebben ze totaal geen emoties in hun ogen. Ze They are hebben geen really empathie, empty. ze weten niet hoe ze iemand anders moeten helpen. Ze hebben totaal geen empathie in hun ogen. Those people cross the way. They say they cross the, De yes. boundaries. Ze zijn dus over de strepen gegaan eigenlijk, die mensen. Dus they can go back Ze kunnen wel teruggaan by the power of the Lord. door de macht van de Heer. Amen. But if they want to. Maar dat alleen als ze het echt willen. But I was telling Stephen this week, I say, Ik vertelde Steven deze that week en girl ik was zei, in front of me. This week someone wanted to kill themselves in front of me. So they called me iemand, and I came to the person the room iemand wilde zichzelf to speak with them. doodmaken en ze hadden mij geroepen om met haar te spreken. Dus I stood there and I asked her, tell me what's happening. En ik vroeg haar, terwijl ik daar stond, vertel me, wat er is met jou gaande? And she could not tell me what is wrong. Maar ze kon mij niet vertellen wat eigenlijk ze mankeert. But she could tell me what was she feeling Maar ze kon mij wel vertellen wat zij voelde. and what was she hearing. En wat ze was aan het horen. But otherwise, she cut her hands in front of me, the blood spit. En ze snee haar handen voor mij en de bloed ging aan alle kanten. But we were there to help and to bring her to the hospital because they cannot go outside. We waren daar om haar te helpen en haar naar het ziekenhuis te brengen. Omdat ze niet TBS-kliniek. naar buiten kunnen. The TBS-kliniek. Het is een TBS-kliniek zo. Dus the hospital is in there, is room for to Dus help de them is in there. de ziekenboeg is daar om If die it's mensen too te helpen. heavy, we call a doctor who comes. Als het te zwaar is, dan roepen we een arts die dan daar komt. But she could say, I'm hearing those voices again. En ze kon zeggen, ik hoor die stemmen weer, stemmenwisselingen. The medicine that the doctor gave me is not good. De medicijnen die de arts mij heeft gegeven is niet goed. It makes me soft. Het maakt me suf. Dit is Yes. dol. It doesn't shut out those voices. Het schakelt die stemmen niet uit. I just want to die Ik wil gewoon doodgaan, because I'm not happy. omdat ik niet blij ben. I'm not feeling happy. Ik voel me niet blij. Dus they can tell you their emotions, Ze kunnen je wel vertellen over hun emoties, but they cannot see the emotion of an other person, of they don't know where from they come. maar ze kunnen niet vertellen over. Ze kunnen de emoties van iemand anders niet zien. Ze kunnen niet vertellen van waar het komt. There's then you see in that brain of them, they shut it down once in their lives. En dan kan je zien dat ze eens in hun leven dat deel van hun hersenen hebben uitgeschakeld. That can happen to you, that can happen to me. Het kan u gebeuren, het kan met mij gebeuren. Is you stand on a thick line Je staat op een dunne lijn, of een and dikke you lijn, have to choose. en je moet kiezen. You choose to part A or B is here. Je kiest One. voor A of B. And if you choose to shut it down, En als je kiest om het uit te it schakelen, will be shut down. dan zal het uitgeschakeld worden. Only the problem is when you shut it down, En het probleem is als je hem hebt uitgeschakeld, only God can open it again. activate again. Dan kan alleen God het weer actief maken. Because many things have to happen to a person like that so they can come back. Er moet best veel met zo'n persoon gebeuren, zodat die persoon weer zichzelf kan worden. En waar they say, de TBS-kliniek ter beschikking van de staat, is niet een plek waar je gaat omdat je lief bent geweest. TBS is not a place that you go because you have been sweet of good conduct. Ja, dus de handeling van hun in hun leven vanaf jeugd So what they have done from their youth heeft veel te maken met hier. En Has a ouders, lot te ouders maken- luister. have a lot to do with their brains and parents. Please, parents, listen. If you give your child everything, Als u aan uw kind alles geeft, you are putting your child in this way. dan kunt u uw kind in deze staat brengen, They don't know boundaries. omdat ze geen grenzen kennen. And if you cannot teach your child boundaries, En als uw kind geen grenzen kan leren, they will not have them here. dan zal hij die ook niet in zijn hersenen hebben. Dus the day that they want to kill somebody,
En als de dag komt dat zij iemand willen doden, they will do it zullen ze dat doen. because they don't know what consequences are. Want ze niet weten wat consequenties zijn, gevolgen. Yeah. Every person who is in this clinic, Elk persoon dat in deze klinieken zit, hè, they have an error when they were born and in hun opvoeding. they have an error in their system when they were born and they're growing up. And not only that, the way they were brought up. En dus niet alleen dat, maar ook op de manier hoe ze grootgebracht zijn. If you are pregnant, you have a baby in your belly, Als je zwanger bent en je heeft een baby dus in je buik, hopelijk niets anders, and you use drugs, en je gebruikt drugs, it's a 50 chance that that child can go psycho when he's turning 15, 16, 17. It will begin at 14 because then the hormones go wild. dan is de kans groot dat deze kind een psychopaat wordt wanneer hij rond zijn tienerleeftijd komt, omdat vanaf de 14e beginnen de hormonen parten te spelen. And if you don't eat healthy En als je ook niet gezond eet, ze krijgen de goede vitamines in hun lichaam. and they don't get the right vitamins in their body, It's very easy to go on that path. dan is het heel makkelijk om die pad in te slaan. You let your kid every day go PlayStation, go on the computer, gaming. En je laat je kind elke dag, elk moment aan het gamen achter. No boundaries, no de time computer. limits, no nothing. Geen grenzen, geen tijdlimieten, niks. That computer game will put him up. Dat computerspel zal hun wel opvoeden. He will bring them. And that's mean the demon comes inside because I don't think those people are sick. I think they are possessed. Dan krijgen de demonen kans om naar binnen te gaan. Want ik denk niet dat die mensen eigenlijk daar ziek zijn. Ik denk dat ze bezeten zijn. All doors are open for every soul, dark soul around them. Alle deuren zijn open voor alle duistere zielen rondom hen. No angels there to. Er zijn geen engelen daar om protect. hen te beschermen. And that's the job of the angels. So we have to be very glad En dat is de taak van de engelen, dus we moeten heel blij zijn. and ask God every day and say to him, thank you, En we moeten hem elke dag vragen en tegen hem zeggen, dankjewel. because he is the barrier between you and those demons. Want hij is de grens tussen u en die demonen. Because of him, they cannot enter you while they want. They cannot touch you when they want. They cannot do nothing with your life what they want. Want daarom kunnen ze jou niet aanraken wanneer zij het willen. Ze kunnen niks met je doen wanneer zij het willen. Want God is daar om de grens te zetten. And we want to end with these verses. En dan wil ik met deze versen eindigen. God says, God zegt, I will make a man more precious than fine gold. ik zal een man maken die nog prachtiger is dan de beste goud. Even a man than the gold wedges of the. If you keep doing that, brother, I cannot read. You can. Yeah. Jesaja 13 vers 12. 12, yes. We zijn aan het afronden hoor. Jesaja 13 vers 12. Yeah. Dat zegt, en 13 ook. Jesaja 13 vers 12 en 13 zegt. Ik zal de stervelingen zeldzamer maken dan gelouterd goud en de mensen dan fijn goud van Ofir. Daarom zal ik de hemel doen wankelen en de aarde zal beven. 13 ook. Ja, daar ben ik gelezen. Ja? Ja, 13 is. Daarom zal ik de hemel doen wankelen en de aarde zal beven van haar plaats, wijken door de verborgenheid van de Heere der Heerscharen, ten dagen van zijn brandende toorn. But it is the man who loves the law of God. Maar het is de mens die de wetten van de wetten van God houdt. Better than thousands of gold and silver. En dat maakt hem beter dan duizenden gouden en zilver. Waardiger. Waard. Waardiger. Dat maakt hem nog meer waard dan de duizenden goudstaven. Psalm 119, Psalm 119, 72. vers The 72. law of your mouth is better to me than thousands of coins of gold and silver.
Amen. Page 127. Mhm. Therefore I love your commandment more than gold, yes, than fine gold. Amen. Let us then make it manifest that we do love God above all things, and He will seal us with the spirit of promise, with a seal of the living God. Unto the day of redemption, Jesus is purifying unto Himself a peculiar people. And that's us. Peculiar people. Peculiar dat zijn wij. people. Dus dat zal ons beter maken dan met deze geestelijke belofte, dat wij elke dag beter zullen worden dan deze mensen. And if you and I fall through disobedience, En als jij en ik deze gebod volgen, yet he will have his whole number completed. dan zal hij al zijn nummers vervuld hebben, The sealing time has come. want de tijd van verzegeling is gekomen. Without the shadow of a doubt, Zonder twijfel, this proves our past experience dit is een dit maakt dat wat wij in het verleden hebben meegemaakt, ons toekomst beter zal maken, hopelijk. Then let us enter into the work before us like men of God, seeking to do His will entirely. En laat ons daarom in het werk van God treden om Gods werk te doen zoals het moet, helemaal compleet. Amen. Amen. Dus, broeders en zusters, laten wij. So brothers and sisters, let us. The Bible says, vanuit. We don't know everything. Ah, Als iemand niet alles weet, dan gaat hij verloren lack of vanwege knowledge. de gebrek Lack aan of kennis. Kennis. Dus keep studying. Dus blijf studeren. Keep look what God wants us to do. En blijf kijken naar wat God wil dat wij doen. And if the Holy Spirit live in you, En als de Heilige Geest in je leeft, you can rebuke any devils around you. dan kan je elk duivel om je heen wegwijzen. Dus the point is, make the Holy Spirit live in you, And the so point you is- can cast out devils. En de punt is dat je de Heilige Geest, jammer genoeg pakt ze haar telefoon en niet de Bijbel. Zorg dat de Heilige Geest in je leeft. Zorg dat de Heilige Geest in je leeft. Dan kan je elke demon wegjagen. Exactly. That's the power, the free power given by God to us Dat is de vrije macht die God aan ons to heeft cast gegeven out demons. om de demonen te verjagen. Amen. I understand. She has a digital saber, you know. That's why we ask her every week, did you bring your... Physical Bible. You know, I have the Bible here. Never ask me where it is, but ask me what God says. I know what God says. Amen, amen, amen. Je moet me niet vragen waar mijn Bijbel is, je moet me vragen wat God heeft gezegd. En ik weet Yes. dat. Yeah. Ja, we moeten het inderdaad in In onze onze hart hersenen. schrijven. Yeah. Yeah. Shall we pray? Laten wij opstaan. En zuster Jennifer gaat bidden. Ze doet het in het Nederlands. Nee, ik vertaal. Dear God, Almachtige God, thank you for being here for us today. dank je dat u hier bent voor ons vandaag. You have seen the intentions of our hearts. U heeft de intenties van onze harten gezien. You had write down every petition that we made to you today. U heeft elke petitie dat we hebben vandaag gemaakt, opgeschreven, opgetekend. That's why we ask you to, Lord, En daarom vragen we u ook, Heer, zegen ons, to bless us. dat wij uw kracht krijgen, That we may have your mighty power.
Dat wij uw gedachten met een andere kunnen delen. That we can share your thoughts with somebody else. Dat wij kunnen leven bij uw woord. That we can live by your word. En dat wij kinderen zullen zijn dat op de dag van uw komst, That we may be children on the day that you return. dat u zegt tegen ons, welkom binnen mijn kind. That you can say, welcome my child. Come in. Omdat wij u 100% hebben gehoorzaamd. Because we had obey you 100%. Thank you, Lord, for having blessed this Sabbath for us. Dank u, Heer, dat u deze Sabbat voor ons heeft gezegend. And now we're going to our homes. En nu dat wij op weg zijn naar onze verschillende huizen, Protect us on the way so we go home safely. bescherm ons zodat wij veilig thuis mogen aankomen. En permitteer dat wij weer een keer onder elkaar kunnen komen. En let it be that we can come again once with each other. Dan kunnen we samen een keer weer de Bijbel studeren. Then we can study the Bible once again together. Met u bij de hand. With you, Lord, holding us by hand. Essa aqui na mita pediu, não sombramenta digno de nada. Deze dingen vraag ik u niet omdat ik waardig ben van iets. Em nome de o precioso nome de Cristo Jesus. Amém. In het prachtige naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. Amen. Amém. Thank you. The best translation ever. Het is mutual samenwerking. Dat is een goede samenwerking. Ja. Broers en zusters, dank u wel dat u tot het einde van de middagdienst ook bent gebleven. Mogen de Heer inderdaad u naar huis leiden en veilig mag aankomen zoals zuster Jennifer gevraagd heeft. Si você queda na altura de toda a profecia na que está passando, atualmente, aqui vamos estar no bom canal, ainda tem esperança.